We hebben hele mooie ervaringsgerichte werkvormen eigenlijk gehad. Van iemand die uit de GGZ eigenlijk haar eigen therapie op een speelse manier wil benaderen. En die oefening heeft ze ook met ons gedaan. Om gewoon überhaupt bewust te worden van je voorkeurspositie, hoe maak je contact. En dat was gewoon op een hele leuke speelse manier heeft ze dat gedaan. Waar je eigenlijk ook de kern van is van, we kennen allemaal wel de overlevingsmechanismes. Vechten, vluchten, bevriezen. En uiteindelijk willen we naar veilig, daar zo lang mogelijk in zitten. Je vergeet eigenlijk dat je naar een event bent met informatie. Maar je neemt wel onbewust heel veel informatie op. We hadden een opening met Jiske Kramer. Dat was echt geweldig. En het hele uur vloog voorbij. En ik heb allemaal weer inzicht. En ook als ik met andere mensen aan het praten ben. Iedereen zegt gewoon, ik heb zoveel zin om aan de slag te gaan. Of zoveel ideeën.